Goeiedag, welkom bij Nieuws TV. Lang gewacht, nooit gedacht, stiekem verwacht en uiteindelijk dan toch gekomen. De Elfstedentocht. Nieuws TV komt vandaag met een speciale uitzending over de voorbereidingen voor deze tocht der tochten. Onze eerste bijdrage komt uit Leeuwarden, want daar wordt koortsachtig gewerkt om half Nederland straks van een ludieke herinnering te voorzien van de Elfstedentocht. Behalve een waar leger aan kranten en radiojournalisten, 10 cameraploegen met 3 straalzenders en vele bobo's zit ook PR-man Erik Sandberg van het relatiegeschenkenbedrijf Jurjen de Vries in spanning te wachten op de oekase van Henk Kroes. Nou Erik, spannend hè? Het is zeer spannend, ja. Nou, het zich is niet meer zo spannend. We weten in ieder geval zeker dat hij doorgaat, dus we zijn al in volle druk. Alleen de datum is voor ons heel belangrijk. Ja. Die worden ook gedrukt op jullie shirtjes? Als het kan wel. Als we nu horen van het wordt zaterdag of maandag, dan gaan we de films aanpassen en dan wordt de datum erop gedrukt. Ja, we zijn nu al druk bezig, dus niet alle sweaters zijn voorzien van die datum, maar vanaf nu straks wel. Een half eeuw geleden was de Elfstedentocht een echt pure Friese traditie. Nu springt heel Nederland er bovenop en het lijkt wel een commercieel circus. Jullie zijn ook op die trein gesprongen. Ja, je doet gewoon mee. Kijk, de vraag is er toch naar. Dat is sinds 86 de laatste Elfstedentocht in 86 heeft de commercie heel veel toegenomen. Dat zie je ook met de oranje gekte, met voetbal en zo. Maar ja, natuurlijk ga je daarop inspringen. Ik bedoel, de mensen vragen erom, de mensen willen het steeds zotter en steeds bonter. En je doet gewoon mee. Maar het blijft natuurlijk wel een gewone Friese traditie. En wij als Fries bedrijf treden daarop in, klopt. Dames en heren, welkom. Het giert on. Komende zaterdag 4 januari wordt de 15e Elfstedentocht verreden. Dit is al even, Erik. We gaan los. Ja, we weten wat ons te doen staat. Wat hebben jullie zoal? Nou, verschillende dingen. Je ziet het achter ons al. Tasjes, hoofdbanden, t-shirts. Ik heb hier verschillende t-shirts even hangen. Met het logootje de 15e Friese Elfstedentocht. Nou, die kan nu omgewisseld worden. We hebben hier op voorraad wat gedrukt met de datum erbij van aanstaande zaterdag. Dus dat is al een mogelijkheid. Hier staat eentje met 97. Nou, daar zal de datum opkomen vanaf vanmiddag dus. Gaan we fulltime drukken. We hebben een hele leuke met allemaal Friese teksten. Met name voor de Hollanders is dat heel leuk. Die kunnen zich gaan afvragen wat het allemaal zal gaan betekenen. En dan vragen ze maar aan de echte Friesen wat het betekent. Want de vertaling staat er lekker niet bij. En wat ik zelf wel heel leuk vind, zijn de pleistermapjes. Dat zijn deze. Elke schaatser die zou ongetwijfeld bij de eerste paar tochten zal die last krijgen van zijn hakken. Dat heb ik net ook al genoemd. En hier is een klein eerste hulpsetje om die hakken te kunnen verbinden. Dus dat is denk ik ook een bestseller voor ons. En nog even voor alle duidelijkheid, Erik Sandberg is inderdaad familie. Straks gaan we naar Barthlehiem, waar de bevolking zit te springen om wc-papier. Maar we kijken ook even naar de ijstransplantaties in Sneek en een bijna overspannen telefoniste van het Oranje Hotel. Ja, heeft u ook een blikje? Dank u wel. Tips? Telegraaf over het aansluiten van telefoonlijnen? Goedemorgen. Dag, ik wil graag een kamer boeken voor vrijdag op zaterdagnacht. Nou, dat spijt me nou, we zitten helemaal vol. Oh ja? Ja, het is hier een gek huis. Zoals je ziet, de telefoon hier allemaal op maar door en het is even rustig. Maar... Hoe vaak zet je dat nou per jaar? Ja, dat is de Telegraaf voor telefoonlijnen. Ja, niet vaak. Vooral met dit soort dagen wel. Ogenblikje. Goedemorgen, Pilderberg Oranje Hotel. Heeft u een ogenblikje alstublieft? Dank u wel. In Leeuwarden wordt iemand helemaal dol gebeld. En in Barthlehiem staan alle toiletten op scherp, evenals de bewoners. Een deur, hokje. Dag mevrouw, we hebben iets voor u meegebracht. Pakt u maar eentje. Papier. Dankjewel. Komt vast van pas. Ik denk het ook wel, hè? Als het tenminste gaat zoals de andere jaren, dan wordt het ook alweer gefilmd. U heeft uw wc speciaal ingericht voor komende zaterdag? Nee, want wij horen nog precies wat er gaat gebeuren, maar er zouden toiletten geplaatst worden. Gelukkig maar. Ik denk het ook wel, ja. Want het was vorige keer een beetje gek. Een beetje erg veel. Mensen stonden tot het ijs in de rij voor het toilet. Dus. En u heeft geen kwartjes gevraagd?
Ik had een bakje neergezet, maar dat hebben passanten dus ook geleegd. Dus daar heb ik niks aan gehad. Dus gewoon iemand die dacht, nou dat kan ik wel gebruiken. En die heeft het even leeggemaakt. Dat hoefde ik dus niet te doen. Maar er waren ook wel leuke dingen, dus... Nou, vertel het eens. We hebben u... Moment, ik hang op hoor. Jo, hoi. Wie was dat, meneer Kroes? Nee, meneer Kroes, ja, die belt ons toch niet? Nee, die belt alleen met de FIPS. Of hij komt voor de radio, net als ons. Hè. Dat is alleen met televisie of iets dergelijks, maar niet meneer Kroes hier hoor. Die hebben wij nog nooit gezien. Ik weet niet wie Kroes is. 2 stuks? Ja. Potverdorie, we moeten mee dan. Nou, dat was een hele enthousiaste hond. Nou, 2 wc-rollen mag u eruit halen. Ja, want dat doe ik direct. in 1986, Ja. toen waren er iets van 10.000 mensen in Bartelheems met 5 wc's en 2 rollen wc-papier. We Ja. dachten, dat gaan we wat aan doen. Ja, maar wij verwachten, we hebben vanavond een gesprek met de burgemeester en aanbehoorden. Wij verwachten dus dat het nu anders gaat gebeuren. Want wij hebben een wc op een septic tank. Ja, dus wij kunnen hier geen 100 mensen op die wc toelaten, want dan is mijn septic tank bevroren. En in de winter kan ik hem niet opengraven. Ja, dus... Ik begrijp het probleem. Ja, dus, maar ik haal hier zo'n rolletje van die dingen uit. En die zal ik gebruiken dus. Maar dat is dan echt niet bedoeld voor allerlei lieden die hier gebruik van de wc willen maken. Want we hopen dat de gemeente dus voorzieningen treft hier achter op het veld. Hey, goedemiddag. Ik vind dit groots. Dag mevrouw, u heeft al gezien wat voor geweldig cadeau wij voor u hebben. Namens Nieuws TV. Ik kom er even uit, want het is zo'n kiertje. Vorstverlet van de deur. Nieuws TV. Krijgt u een wc-rol, of 4 wc-rollen. Alsjeblieft. Machtig. En je weet waarvoor het is, hè? Als hij nou eerder was geweest, had ik niet eens weg hoeven gaan om boodschappen te doen. Ik vind hem machtig, jongen. Origineel in ieder geval. Zeer wel bedankt. Alsjeblieft. Maar komende zaterdag zult u ze hard nodig hebben. Denk het, ik weet het niet. Ik weet het niet, want er komen door de gemeente daar 20 toiletwagens als ik het wel heb. Dus zo hard zullen wij ze dan niet meer nodig hebben. De voorzieningen zijn dit jaar goed. Hoe was het in 1986? Ik heb het liever over 85, toen was het fantastisch. En ik hoop dat de tocht die nu komt weer net zo'n sfeer heeft als die van 85. Dat zou ik het liefst hebben. Friesland is in de ban van de nakende Elfstedentocht. Maar toch blijken sommige mensen helemaal niks van het bestaan van een Elfstedentocht af te weten. Wisten Sie, was losgeht hier? Nee, aber ich denke mir, das war für die Enten, oder? Oder? Wofür wird das aufgesägt? Niet voor die Enten. Für was? De Elfstedentocht. Für was? Haben Sie davon gehört, de Elfstedentocht? Nein. Natuurlijk kunt u na de Elfstedentocht ook weer een speciale reportage over dit evenement zien. Natuurlijk hier op Nieuws TV. Tot zo. Goedendag, welkom bij Nieuws TV. Erik had er inderdaad nog een kop voor. Hij werd tweede. De winnaar van de 15e Elfstedentocht werd Henk Angenent. Maar dat heeft u allemaal live kunnen meebeleven. Uiteraard bezochten ook wij het Elfsteden-traject. In alle vroegte stonden we bij de brug bij Bozem. Een van de eerste dorpen waar de rijders langskwamen. En bovendien de woonplaats van voorzitter Henk Kroes. Vol verwachting klopt ons uit. Ja, zeker. En vooral om deze tier. Hè. Het is nog een mooie tier, dus we zien wel. Zou je er elk moment bewijzen. U staat hier aardig vroeg met nog een paar honderd, schat ik. Ja, denk het wel. Allemaal een fakkel in de hand. Ja, die hebben we hier gekregen, die hebben de bregen. Dat de baan goed verlicht is, hè? Ja. En wie organiseert het dan? Ja, plaatsbelang. En de Elfstedencommissie. Iedereen kan hier een fakkel krijgen. Je kan hier een gratis fakkel krijgen en dan vrijwilligers, dan kunnen ze langs de baan staan. In 63 stonden we hier ook aan de baan. En toen je het ongewaar. En nou is het ook minder dan in 86. Dat zou wel, maar dat vinden we nog net.
We zijn nog goed warm. Want we zijn mooie mesten bestekken. Zelfs kleiner dat wij gewoon hebben. Hij blijft staan tot ook de toerrijders langs zijn geweest. Net alle jeffers, ja. Nou wel een heel soort, nou. Wat is er gebeurd? Hij is gevallen hier op Woudzend. Handrecht uit, vermoedelijk uit de komp geraakt. We hebben de dokter even gehaald en die heeft het beter gevonden dat hij in het ziekenhuis moest. Jullie konden hier niks voor hem doen? Nou, als het niet lukt met naar hem in de kom te zetten, dan is dat beter even een steek. Even naar het ziekenhuis en daar komt alles weer goed? Ja, zeker weten. Wat is er aan de hand? Ja, ik was vlak voor Woudsend in de scheur gereden. En dan was mijn rechter schaats, die was wat krom. Ik zit nog een beetje te vroeg in de tocht om zo door te rijden. Deze mensen die zijn zo vriendelijk om hem nog helemaal op te kalefateren. Hij wordt zelfs geslepen. En dat is beren goede service. Het is alleen materiaalpech, geen... Materiaalpech, nee, voor de rest niks. Voor de rest is alles oké. Het is inmiddels 9:05. We bevinden ons enkele kilometers voor Bolsward bij Parga. Ieder moment nu kunnen de wedstrijdrijders voorbij komen. Aan de kaders hebben veel mensen post gevat en de bruggen zijn inmiddels opengedraaid. Wat opvalt is dat de mensen zich zeer gedisciplineerd gedragen. Maar wat gaat het snel, hè? Ja, je ziet niet eens wie het zijn, hoor. Hé jongens, wat een geweldig mooie auto. Ja, nou doe maar even. Wat zeggen we? Wat een ontzettend mooie auto heb jij. Ja, zeker weten. Speciaal voor de Elfstedentocht, hè? Even op tournee. Hoort erbij of niet dan? Volgens mij zijn jullie nog beroemder dan de schaatsers, of niet? Ja, redelijk. Ook berucht, hoor. Ook berucht. Ja, dat is goed. Dit is de mooiste van de hele Elfsteden, jongens. En wiens idee was dit? IJsbaanvereniging Winterwil uit Parga. Een beetje klanditie of niet? Ja, het is hartstikke druk. Iedereen wil tv kijken, dus hartstikke gezellig hier. Jongens. Mag ik jou even storen? Jawel. 10 meter achter jou is een brug. Daar kwamen net de wedstrijdrijders langs. En jij zit hier lekker in een warme huiskamer alles precies bij te houden in de krant. Ja, dat klopt. Vertel eens, wat is op dit moment de kopgroep? Van Bentum, Van der Duin, Angenent, Hulzenbos, Bakker, Kramer, Mechelen, René Reutenberg, Hardy Reutenberg, Kleine, Stam en Hagen. Dit is wel een uitzonderlijke, comfortabele manier om de Elfstedentocht van dichtbij mee te maken. Ja, we genieten er ook enorm van, ja. Kan ik wel zeggen. U heeft hier overnacht. Gezellig? Heel gezellig gisteravond. Heel gezellig. Aan de overkant, de kroeg. Het was een beetje puinhoop, want de waterleiding sprong boven ons hoofd. Maar het was oergezellig. En lekker slapen hier, knus in de camper. Lekker in de slaapzak. Heerlijk. En vanmorgen vroeg uit. En knopje aan. En de start gezien. Wij schaatsen zelf ook vaak. We gaan ook zondagsmorgens naar de baan in Alkmaar. En we hebben al heel veel toertochten gedaan. We hebben de bladen nog op de hielen, dus... Alles goed nog? Ja. Hoe gaat het? Ja, zwaar hè, vanwege de wind. Dit moet toch ongeveer het meest barre gedeelte zijn, dacht ik. Want Bartlehem is nog niet eens in zicht. En jullie hebben al, nou het zal zijn, 20 kilometer tegenwind achter de rug? Oh nee, veel meer. Ruim 30. Vanaf Harlingen. Vanaf Harlingen? Ja. Vanaf Harlingen is het echt afzien. Ja. Ik zou volgende keer toch een bel meenemen, dan zou het lijkt me veel makkelijker. Ja, maar we wisselen
het af, hè? Wat zei u? We wisselen het af. We zijn met z'n drieën. We blazen om de beurt. Dus als hij geen adem meer heeft, dan nemen wij het over. Mijn zwager rijdt mee en we staan hem nu te ontvangen. En we moeten de auto een beetje warm maken. U zit hem te ontvangen? Ja. We staan nu een half uurtje te wachten hier op hem. En we hopen dat hij ieder moment kan komen. Dan krijgt hij van ons wat lekkers te eten en wat lekkers te drinken. Wat krijgt hij allemaal? Ja, we hebben een hele mand vol. Laat eens even zien als u wilt. Nou, nee. Nee? Nee. Er zit doping in, dat mag u niet laten zien voor de camera. We hebben wat heroïne en wat andere dingetjes, wat pilletjes hebben we voor hem. Ja. Er moeten 32.000 mensen hier dus heen en terug. 16.000 en 16 terug. Dus ja, we moeten gewoon maar afwachten. Ik tel ze niet. Is het nou een leuke klus voor een politieagent? Ja, vind ik wel. Bent u niet een beetje de boeman? Die het feest eigenlijk een beetje verziekt? Want u moet iedereen van het ijs aftrappen die erop komt en zo. Ik denk dat het wel meevalt. De mensen die luisteren allemaal netjes en het is gewoon een gezellig sfeertje. En dat is het belangrijkste, denk ik. Als jullie sportief zijn, dan moeten jullie gewoon een halve slag draaien. Want deze mensen hebben het zwaar en die mensen hebben de wind tegen. Dat doen we ook. En vooral als ze alleen zijn, hè? Dan hebben ze het hardste nodig. Dus, wij gaan weer die kant op, want daar hebben ze ons het hardste nodig. Vooral als ze alleen zijn. Bent u zoekende naar een mooie schaatser of zo? Nou, die heb ik al gezien, want Kors is al voorbij gegaan, hè? En Evert heb ik thee aangeboden, maar hij had al gehad. Want hij stond net stil bij ons daar. Maar jullie wilden opgeven, het publiek heeft gezegd jullie moeten doorgaan. Zuipraad, dat is mijn zakenwaarnemer weer. Klopt dat wat ik nou net zei? Dit klopt, ik ben een onwijze manager en het is een onwijze held en hij gaat door tot het bittere eind. Echt waar. Nee, Oudkerk. Dit is de Oudkerkse vaart. Ja. Vlak bij Oudkerk. Hier ligt Oudkerk. Waar ligt Bartleheim? Bartleheim ligt daar. Dat hebben we al gehad. Bartleheim en dan wees ook al in Dokkum geweest. We zijn al in Dokkum geweest. Terug Bartleheim, Oudkerk en dan gaan we zo naar de Bonken. Naar de Bonkenvaart. Uw enkels willen niet. Nee, dus ik kan niet meer afzetten. Ik heb geen kracht meer. En het is nog 6 kilometer. Al moet ik het lopen. Daar heb ik geen moeite mee. U hebt nog even tijd. Ja, maar kom maar wel hoor. Hoe kan dat van die enkels? Te kort getraind, hè. Hij is voor iedereen gauw gekomen in hoop wind. Nog 6 kilometer. Ja. Beetje drinken, meneer? Graag. Ja? Ik heb wel wat... Nou, ja, ik moet een beetje forceren. Want ik rijd de hele tocht met een gebroken sleutelbeen. Waar is dat gebeurd? Nou, dat is 1,5 week geleden gebeurd. Hoe lang bent u onderweg? Ik ben 6 uur begonnen, dus 12 uur. En in 86 was ik 3 uur 's middags al binnen. Kun je nagaan wat het voor invloed heeft. Ja. Maar deze prestatie zal er niet minder om zijn. Nou, ik ben er op zich wel blij mee. Maar kijk, ik heb geen één keer op natuurijs gestaan. Ik had altijd gebroken sleutelbeen. Ik ben er op zich wel blij mee. Gebroken sleutelbeen en nog geen kilometer gereden. Nee. Meneer, u verdient 3 kruisjes. Ik ben zo blij met een beetje drinken. Dus ik ga er gewoon voor. Wat gaat u vanavond doen als u thuis komt? Gewoon lekker een borreltje nemen. En uitrusten, want ik ga morgenavond naar Miss Saigon. Goedendag, welkom bij Nieuws TV. Behalve het kruisje is een foto van jezelf op de schaats tijdens de Elfstedentocht natuurlijk ook een fraaie herinnering. Vorige week schoten enkele fotografen rolletjes vol op ruim 7000 Elfstedenrijders. Dit weekeinde konden zij een foto tijdens een speciale tentoonstelling in een wegrestaurant bij Rijpsterkerk afhalen. Maar het was wel even zoeken. Kunt u het een beetje vinden, meneer? Och, ik moet voor twee zonen. En dat is wat hoor. En die kwamen allebei... Ja, nee, niet gelijk. Nee, want één die is al een paar uur eerder vertrokken. Dat is, dan is het helemaal moeilijk zoeken. En hij heeft net voor de tijd die ene andere kleren gekocht. Dus, en ik was nog zo op zo'n oude kostuum, dus ik heb hem ook nooit gezien. Ik heb wel een oplossing voor u. Ja? Als u ze allemaal koopt en het thuis gaat uitzoeken. Dat is een hele mooie, ja. Nou, ik heb een bril er al bij af, dus dan weet je wel hoe ver dat is. Meneer, heeft u uw foto al gevonden? Nee, nog niet. Nog niet. Valt ook niet mee. Aan uw hoofd te zien was het een zware tocht. Nou, dat hoeft er niet. Het was wel een zware natuurlijk. Ja, ik ben lekker stuk. Dat is zo. Maar dat hebben we gehad, hè. Staat u ook zo op de foto met bloed en zo, of niet? Ja, toevallig wel in het logboek. Staat hier toevallig in, ja. Maar ja,
Tekent wel lekker aan, hè? Maar dit zijn de nadruppels. En u was er lekker voor? Ik was ervoor, ja. Ja, het is ook ontzettend druk. We hadden dit eigenlijk al verwacht. We hebben ontzettend veel telefoontjes gehad. Zelfs uit België, de mensen zeggen van, we komen. Ja, we vinden het toch heel leuk om een foto te hebben van zichzelf. En vooral met Elfstedentocht 1997 eronder. Mevrouw, kunt u het een beetje vinden? Oh, nee man. Ik ben 2 keer in de ronde geweest. Zoekt u voor uzelf? Voor mezelf en voor mijn zoon, ja. U heeft hem samen gereden? Ja. Ja, onafhankelijk hoor. En heeft u hem uitgereden? Nee, ik ben tussen Bartleheim en Dokkum ben ik gestrand. Daar lieten de ogen mij in de steek. En nu ook? Mevrouw, volgens mij heeft u beet. Volgens mij heeft u beet, mevrouw. Ja, dat heb ik ook. Het is mijn broer, dus ja, dat is hem. Maar dan moet je. Maar het zijn er 2 van en nu de keus, hè? Alle 2? Ja. Hartstikke leuk. Maar je ziet het haast niet door die kleren. Sure, ja, niet sure. Ja. Dat is ik die reden en die zit erg. Ja. Ja, dat moet hem wezen. Dat is een mooie. Nou, ik wil niet zeggen dat u geluk heeft, maar u bent hier net binnengestapt en u vindt het binnen 5 minuten. Sommige mensen zijn niet de hele dag. Ja. We hebben de tijd even meegenomen. Het is toch een beetje kijken, dan heb je die mond. Dat zie je toch dat hem is, na die bril. Dat ziet alleen familie. Ja, dat is een familietrekje. Ja. Ja. De tentoonstelling is nog tot zondagavond 6 uur open. En dan krijgt u nu het weer en gaan we even boodschappen doen. Dit is Nieuws TV. Tot zo. Ze zeggen wel, als het gaat vriezen, ontdooien de vriezen. Maar mag ik je even voorstellen aan de plaatselijke ijsmeester, dat is Gabe. En Gabe, zo te horen, is knap bevroren. Dat betekent dat het gaat dooien. Inderdaad, dooi en nog eens dooi. Als de Elfstedentocht verreden is, is dat normaal dat het gaat dooien. Duurde nu even, maar van de week had ik zelf al wat verhoging. Ik denk, dat zit wel goed. Inderdaad, maandag, dinsdag 2 graden, 3 graden. Woensdag, donderdag, vrijdag gaan we al naar de 5 graden. En 's nachts komt het ook amper beneden de 0. Het wordt een grijze week. De wind die gaat naar de andere kant, naar het zuidwesten. Af en toe vrij stevig, windkracht 4, 5, misschien wel eens 6. Zon zullen we dus amper zien. Maandag, dinsdag blijft het droog. En dan vanaf woensdag neemt de kans op regen of wat natte sneeuw ook weer toe. Dus voorlopig is de winter even voorbij. Maar ik heb een goed voorstel voor Gabe. Ga je mee naar Tialf? Daar kunnen we nog wel schaatsen. Er ligt een hele zooitje wat mee mag. Koorts hier, hè? Ja man. Kijk, dat zie ik.
Leuk hè? Prachtig. Hoe is het? God, beste wens voor nieuwjaar. Ja. Twee, beste wens voor nieuwjaar. Schitterend. Prachtig hè? Mogelijk, ja. Sneek voorbij. 7:30, het zal wel 8 uur. 8 uur denk ik ongeveer, ja. 8 uur in Woudsint, nou. 8 uur ongeveer. We krijgen hem aan de lijn, dan zal ik het even zeggen. Maar hij staat dus bij het molenhuis. Oh, bij het molenhuis, ja. Ja. Prachtig. Hier 2 personen en 2 matrassen op dit adres. Onderdak krijgen deze mensen allemaal nog. VVV heeft heel veel adressen, toch? Oh, het wordt allemaal zo opgekocht. En nu ook. En ook weer. Oh ja. Ja. En ik geloof dat wij het gewoon een beetje ontkennen op het ogenblik dat het zo hectisch is. Zo! Dat het zo hectisch is. Hectische boom valt wel mee hoor. Is dat vrouw? Kijk, bij dit jacht... Zeker. Hey, jongen, denk er meer, maar we hebben een mooie... Zeker wel. Ja. Ontbijt. Ja, dat ben ik dus in de stuur zitten. Zo hoor. VCO. Ja. VCO, wat is dat? VCO is bij de burgers. Ja. Zeg maar om 1,5 minuut over 5. Denk ik dat het goed is dat we even... Ja, Deze kant in. Oh, ja, denk van... Waar moeten we heen? Ja, dat is gewoon weer mee. Ja, wij moeten straks naar binnen toe, maar... We gaan weg. Dat is zeker waar. Nou, daar gaan we, jongen. Lekker lopen. Lekker lopen. Ja. Jongens, stop. Ja, gaan we een slokje, jongens. Oké, succes. Gaat ze niet zeggen. Kom op jongens! Kom op jongens! Hey, we hebben nou een mooi lichtje bij. Kom op! Ja, dat is wel goed. Nou, Femi, daar ga je. Alles op de camera. Ja, wat denk je? Bijna bij de Zwitterhaven. We komen wel op ijs. Daar is het ijs. Hier. Nou Femi, kom. Nou, dan zou ik het ding maar gaan wegdoen. Daar gaan we hoor.
Sneek zijn we nu al. Femi, kom maar. Ja, klasse hoor. Oh, mooi gaan we niet. Hier, Femi, hier. Hoi. 7:15. Kijken. Ah, meisje. Weet je nog wie ik gefilmd ben? Door Nova. Waarom ik hier met een witte paraplu stond. We zijn van mijn broer en mijn zus. Ja. Zij daar wachterkop en wie rijdt er nog meer mee? Jong, en ik ben nog geïnterviewd door Fries. Dag dat. Oh jeetje. Oh, prachtig. Lekkere koffie, mate. Ja jongens, Die gaat liggen. Ze hebben de paraplu gezien? Ze hebben de paraplu gezien, dus dat is heel duidelijk herkenbaar. Ja. Dat is inderdaad de afspraak. Wie zijn het? Stel het even voor. Dit is mijn broer Anne de Ruiter en dat is mijn schoonzus Femi de Ruiter. Was uw man er ook niet bij? Nee, mijn man die start later. Ah. Die komt straks pas. Jullie hebben een gunstiger startnummer. Ja, wij zijn wat langer lid. Hoe lang al? Dikke 30 jaar. Van mijn 18e jaar af. Ik ben nu 50, dus reken maar uit. Dus dit is de derde voor jullie, als ik het goed heb. Nee, de eerste. Houd net de muziek op. Midden in Sneek. Kleinen. Doorsneek. Hij heeft wat problemen met autofocus. Femi? Hè? Eilst, het begint het daglicht te worden. Kom maar, ga er maar voor langs. Nou ja, je ziet het niet zo goed. Eilst. Femi gaat hier Eilst binnen. Controle. Yes! Dan ben je niet klaar. Controle. Alsjeblieft. Cent. Tien over 8. Ja. Doe maar, nog vooruit.
Dat is Wietske, ja. Hoi. Heeft hij die in de tas gedaan, denk ik? Waar is pa? Gadver, ik weet niet waar hij precies staat. Over de Slotermeer, hoor. Stempelpost is Sloten. Nou jongens, daar gaan we. Rustig af, hem. Doorsloten. Vuurtje bij. Moet aankomen, hè? Op de lucht. Dit is open. Chocolademelk op de lut. Het is allemaal echt wat waard om deze wedstrijd te winnen, maar toch hebben ze ook oog voor het genot, oog voor het plezier. Over de Morra, 10 uur. Het is mooi ijs hier. En nou gaat het nog wel, hè, maar straks, hè. Staveren. Staveren, goed 10 uur. Nou. Heb jij je koffie of hebben jullie koffie? Hendelopen is dit.
voor Jochie. Ja, 10 over 11 in Hinderloop. Ja. Ja, dat weet ik ja. Ik ben heel goed in leven. Dan willen we allemaal de koffie verkopen. Er vullen mensen die toch koffie doen. Ja, wat hier is van mensen. Harde wind. Wat een ochtend die er Dag even, Louis. Waar is je witte paraplu, meid? Huh? Waar is je witte paraplu? Wat goed hier, jongen. Ah joh, we hebben ik moest plotseling mijn man fotograferen. Dan moeten we door. Ik hoor je maatjes. Kijk, jullie zijn een klein beetje laaiachtig. Ja, heb je zo'n zijn bij je moeten hard. Lui? Waarom lui? Laaiachtig. Melk is niet. Lekker man, lekker. Oh ja, lekker hé. Ah, koffie. Een lekkere koffie. Ik heb niet anders dan met melk. Jij van mij? Hé, koud, Jorrie. Harde wind, hè? Domme. Goed dus. Want je hebt een grote mond nogal. Beulen is het, jongen. Hè? Beulen. Gaat wel goed. Ik wil even die filmcamera. Een broodje aan, hè? Remy, waar is Louis?
Dit is stereo mooi hoor. Dit is stereo mooi man. Marathon weer lopen. Wie is dat? Zo gaat hij weer. Er is nog hoog. Sammy. Ja, tuurlijk. Mooi. Hier. Bedankt door. Die brug even onderdoor.
bij Berlicum. Geesje heeft lekker chocomel. Ja, graag chocomel. Goed, jullie geen auto's lang, maar... Geef jou een bekertje. En nog een bekertje. Berlicum. Nou, ik vind het echt fantastisch hoor. Jeetje. Oh, joh, ik ga dicht. Wat suiker is het? En hier aan de Aquariusrijders uit Dokkum! Het is de opwinning van de Aquariusrijders. Heel erg mooi. Dat was het zwaarste stuk. Toen ik Dokkum zag, ging alles in één keer weer goed. Ik mag hier helemaal niet staan, joh. Weet wat jullie doormaken? Kijk, dit is een beetje energie wat je dan hebt nodig hebt. Ja, ik stempel niet, ik doe niks hier. Zo, alsjeblieft. Zet jou er even op zetten. Hij loopt al hoor, hij loopt al. Jullie staan er al twee op. Is hier een wc voor haar? Ja, maar voor mij die tweede brug. Ben mee.
het hier al? Femi, denk erop. Dat jij er ook bij. De wind. Van ons daar, gewoon dag of in de wind. En de snert. Monstera. Ja, de snert in dag en weer fantastisch. Kijk, het is geweldig. Nou, dan mogen we nog maar even zien meteen. Waar is je tas? Nou, dat doen we. Muziek. Dames en heren. Wij gaan weer zingen met elkaar. Wat zei jij? Nou, jullie zijn veel te laat. Wij al punt 3. 3 uur achter op schema. Ja, wij zo, hè? 3 uur. Wij liggen op 3 uur achter het schema. Wat zaten we al 5 uur gestaan, hè? Filmen. Zien we even niks, dat moet niet vallen. Dat domme ding. Nou, dat gaat dan wel. Ja. Daar kan er niks aan doen. Femi, kom. Ja. Je mag even stilstaan, joh. Nee, dat valt hier wel mee, jongen, die zie ik wel. Kom maar, ik film de hele tijd door al.
Het is allemaal media. Pim, ja, dan moet je eraf. Even rechtdoor en dan links naar boven. Oké. Boven voor de laatste stempel. Laatste stempel hierboven houden. Mooi. Bedankt. Waar is die stempel? Links of rechts? Links of rechts? Oh ja, maar. Als je nou links bent of rechts? Ja, maar hier ligt geen mat, hè, of wel? Oh. Ja, dat komt door de kou. Maar ik eventjes... Oh. Wat zeg je? Doe maar. Ik zie er zo net even buiten.